Take you krabasi ano sheng. Masa pemba ano sheng. Begadoti ano sheng. Na tampum fui ala. No hoor not lo. Tambri pinu srefi. Una de westra na man. Vaderland. Suriname is je vaderland. Suriname altijd dichtbij, je sapt toch? In Meati, Srana. Suriname, misa fetigi mama strana, was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, vaderland. Suriname altijd dichtbij, je sapt toch? In Meati, Srana. Ze hoort de atompandrong. Voel het rode zand onder de voeten. Gaat. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Kijkers, we staan hier ook met een burger die heel ontevreden is. Mevrouw, hoe gaat het met u? Het gaat helemaal niet. Het gaat helemaal niet. Het gaat niet helemaal niet. Ik heb gekend aan mijn kinderen. Het gaat niet. En sinds hoe laat bent u hier? Sinds vanmorgen ben ik hier. Ik vroeg om wat en ik kon jassen. Na dit potje met jassen. En hoe lang heeft u eigenlijk geld gehad? Dat is vorige week maandag. Dus maandag, ja. Ja. En hoe lang heeft u uw Monicarta gehad? Ik heb nog geen kinderen. Oké. Maar dus hoeveel kinderen heeft u eigenlijk? Ik heb 5 om te verzorgen. 5.
En dus nog steeds geen geld? Nog steeds geen geld, meneer. Die weer niet. Ze zijn aan moeite. We zullen dan even kijken als we nog meer mensen kunnen krijgen. Kijkers om te pakken te krijgen om te praten erover. Want we zeggen het is laat gestort en we weten ook allemaal dat er een probleem is met de moneykartas. Kijkers, ik heet jullie van harte welkom. Ik ben hier met mevrouw Rut en mevrouw Wee. Mevrouw Rut, ik heb vernomen dat u komt van het kabinet van de president. Ja. En het gaat ook omtrent de moneykartas. Jawel. Kunt u mij vertellen wat er allemaal daar is besproken of wat u allemaal heeft vernomen van de mensen daar? Er is besproken dat we met die mensen, ik althans, ik mag met die mensen naar een sociale zaken. Want we hebben gebeld met meneer Poel toe en hij heeft dan aangegeven dat hij de gegevens via de app heb ik al die ID-kaarten van de mensen voor hem opgestuurd. En hij heeft ons gezegd dat we naar sociale zaken kunnen gaan om verder alles af te wikkelen. Het is namelijk zo dat een heleboel mensen, toch mensen, zitten met beschikking in hun handen vanaf januari 2024, maar de mensen kunnen nog niet over een moneykarta beschikken. Er is nu een distributie van moneykarta, maar wat blijkt dat die mensen niet voorkomen op de lijst. En de lijsten, bepaalde lijsten, heb je eerst de familienaam en de voornaam en dan weer een andere lijst. Dan komt eerst de voornaam en de familienaam. Dus het is helemaal verwarrend met die lijsten die op Facebook zijn. En dus dan, wat moet u dan bij sociale zaken doen? Nu moet ik deze 3 mensen begeleiden naar sociale zaken, naar de secretaresse van de minister. Meneer Poeltoe heeft aangegeven dat hij alles direct naar daar gaat doorsturen. Dus ik ga de mensen nu begeleiden naar daar om verder hun zaken af te wikkelen. En dus de mensen die u moet begeleiden hebben dan nog steeds geen moneykarta gehad? Ze hebben nog steeds geen moneykarta gehad. Ik heb zo'n beetje een administratie gemaakt. En die beschikkingen variëren. Andere zijn vanaf januari, maart, elke maand heb je. En het is een jaar gelden. Er is nu eentje, de mevrouw moet weer in december verlenging doen. Om het door te laten gaan. Maar ze heeft nog niet eens een kaart om te ontvangen. En de been is geamputeerd, dus ze kan hier niet zijn. Vandaar dat ik het doorgeef. Ja, en ik heb ook vernomen dat de mensen die al een moneykarta hebben, hun gelden nog niet gestort zijn op de moneykartas. En ook is die gestort, maar niet dus van de volledige 10 maanden. Ja, de meeste mensen die een moneykarta hebben gehad, de afgelopen dagen, hun geld is wel gestort, maar dat geld klopt niet over de aantal maanden. Want je krijgt een beschikking bijvoorbeeld voor een jaar. Dan moet het maar 12 maal dat bedrag wat je uitgekeerd krijgt. Maar dat hebben die mensen niet ontvangen. Zo, en u weet ook niet wanneer dat zal geschieden? Pardon? U weet niet wanneer dat zal geschieden? Nee, ik weet niet hoe dat zal geschieden. Ik heb de mensen wel geadviseerd om terug te gaan naar hun wijkkantoor. Oké. Ze zijn geweest, 1 is geweest. Wijkkantoor heeft hem verwezen naar de bank. De bank zegt ik weet niets. Dus die mensen zijn radeloos. Die mensen weten niet waar ze moeten gaan. Ja, ja. En dus dan gaat u met een paar mensen vandaag richting sociale zaken? Met 3 mensen. Met 3 mensen gaat u vandaag? Vandaag. Oké, en dus dan hoop ik wel dat er iets uit de bus komt. En indien niet, dan zijn we weer hier om de zaken weer voor het volk te brengen. Ja, sowieso. We blijven aan de gang, om het zo te zeggen. Omdat de zaken niet gerealiseerd worden. Niemand wil naar die mensen luisteren. Sociale zaken helpen niet, wijkkantoren helpen niet, hoofdkantoor weet niks, de bank weet, SPSB-bank weet ook van niets. Dus de mensen weten niet waar ze naartoe moeten. Okay. Vandaar dat ze in de media nu komen. Helemaal. En ik ondersteun ze met geheel mijn hart, omdat ik weet wat het speelt. Oké, mevrouw Rut. Ik hoop dat dus dit alles goed komt en dat u momenteel richting sociale zaken, dat ook alles daar goed komt en dat de minister wel een open oor voor u heeft. Dank u wel. Ik hoop van harte dat er een oplossing komt. Dank u. Kijkers, en we zijn hier ook met mevrouw Weet die ook haar verhaal heeft te vertellen.
Mevrouw Weet, ik heb vernomen dat u dus van een kastje naar de muur werd of wordt gestuurd. Ja. Kunt u me vertellen wat er precies gaande is? Ik ben sinds 26 september gegaan voor die vervallen kaart van mijn zoon. Hij heeft een beperking, hij is autistisch. Dus ik ben eerst naar de bank gegaan. De bank zegt van ze weten hoe ik moet naar nieuws luisteren van Sosafo om te kijken als zijn naam voorkomt. De dingen, het eerste, als het dit is. Ja. Ze hebben ik zag zijn naam niet. Ik zag zijn naam niet. Ze hebben me niet kunnen helpen. Ik ben naar mijn weekkantoor gegaan. Ze hebben me ook niet kunnen helpen. Ik ben dus soort van de kastje naar de muur gestuurd. Dus ik heb hulp gevonden en hij moet medicijnen krijgen. Ik ga niet zelf wezen zijn. Medicijnen die hij moet krijgen. Dit moet hij krijgen. Zo'n medicijnen die hij elke avond moet krijgen. En zijn pinpas is vervallen. Voor mij en ik kan die medicijnen nergens vinden voor hem. Nergens kan ik. Yes, mevrouw Weet, dus de medicijnen zijn ook nergens te vinden? Ja, en hij is autistisch. S'avonds loopt hij naakt op straat. Hij gaat op straat, hij trekt zijn kleren uit. Dus al deze dingen maakt me ook ziek, ik word ook ziek. Dus ik loop van hier en daar overal en ik heb die kaart zo gemakkelijk gevonden en nu moet ik het zo moeilijk weer krijgen. Ja, en ik heb, zoals u daarnet zei, is dat u uw kaart moet verlengen. Ja, heeft het moet verlengd worden. Heeft u dat inmiddels al gedaan? Ja, ik ben aan een postpaard, wat ik vertelde dat ik naar postpaard ben geweest en ze hebben me toch niet geholpen. Oké, maar zoals mevrouw Rut aangaf, ze moet straks naar sociale zaken. Ja. Dan zou ik u misschien ook adviseren dat u even bij sociale zaken kan proberen. Ja, ik hoop dat ze me helpen en dat ze iedereen helpen die het nodig hebben. Dank u wel, mevrouw Ween. Ja.